Als je niet in het wereldje zit, dan heb je er misschien ook nog nooit van gehoord. De Boulevard of Magic. Het evenement wordt jaarlijks veel bezocht door goochelaars. En sinds 3 jaar geleden wordt er ook een echt Nederlands kampioenschap straatgoochelen bij georganiseerd. En dat ben ik nu 2 keer geworden. Quintus van Amstel, ook wel de paarse goochelaar genoemd, tovert meer uit de hoge hoed dan alleen maar standaard kaarttrucjes. Van zijn acts probeert hij altijd hele shows te maken. Omdat ik niet hou van goochelen wat alleen maar een trucje is. Maar dat er een soort lijn van entertainment zit, dat het gewoon leuk is. Ook al zou je zeg maar bij wijze van spreken niet van goochelen houden. Geen idee bij wie dat aan de orde zou zijn. Maar mocht het zo zijn, dan zou het toch nog leuk zijn. En ik krijg ook van mensen te horen van ik hou helemaal niet van goochelaars. Maar dit vond ik zo leuk. Dat vind ik een compliment. Hoewel het winnen van de titel een bekroning is op zijn werk, blijft de goochelaar zeker niet stilzitten. De act die ik doe wil ik steeds beter maken. Verschillende acts. Ik volg nu 6 danslessen in de week. Dus ik hoop me nog beter expressief te kunnen bewegen. En ik denk dat mijn act heel goed in een pretpark past. Bijvoorbeeld de Efteling. Daar is het echt, die hele stijl zou daar prima passen. Het lijkt me leuk om daar gewoon structureel op te treden. Ik ben Nederlands kampioen. Ik heb een beker waar ik niet uit kan drinken. Joepie!